Deze machine is design voor klanten in delen maken. Die hebben al twee exact dezelfde machines. We hebben er 4 besteld. Dus dit zijn de twee machines. Andreetje. Deze machine heeft een elektrostatisch hoofdsysteem, TEC Smoke heet dat. Een snelle en efficiënte te roken. Door de wisselkleppen die er bovenin zitten kunnen we de luchtstroming sturen. Ja, dat zorgt eigenlijk voor het beste resultaat. Dat is heel leuk en heel interessant.